Welkom studenten van HAVO 5, VWO 6 bij dit examen uit 2023, tijdvak 1. Geef aan, pregunta 14, op basis van de bron, welke twee democratische principes in de bron genoemd worden. Twee democratische principes. Zonder bron nog twee andere democratische principes. Questo papiamento. Uso fuente 2 indica, a base di fuente, qua dos principio democratico devono mencionar dinge fuente. Pues a base di fuente, dos principio democratico. Sin fuente, zonder bron, dos otro principio democratico. Pero sin fuente, zonder bron. De bron hier, lees hem goed door. Eleccionando di Aruba a votazioni di Lanti e lo tumo lugar di 25 di junio prossimo. Censo annuncia di lista di partiti non politico, een lijst van politieke partijen die bij hen geregistreerd zijn. Annuncia a lista di partiti non politico, registra cerca nan. Ten 20 di nan, er zijn er 20 van, pas sobre logre inscribir prome coeficiente limité. Pueblo Promé. Ja, dus Pueblo Promé is een derde nieuwe partij die zich voor de einddatum heeft weten aan te melden. Lees je tekst goed door. En als je dat gedaan hebt, dan zie je met bron, ja, a base di fuente, qua dos principio democratico, avori mencionar. 1. Het regelmatig houden van verkiezingen. En 2. Het kunnen oprichten van nieuwe politieke partijen. Se quiser contestar para a pergunta, a base di fuente, qua dos principio democratico, dat worden mencionar ding e fuente. Dus welke twee democratische principes in de bron worden genoemd. Het regelmatig houden van verkiezingen en het kunnen oprichten van nieuwe politieke partijen. I dos, politieke tegenstanders kunnen zich vrij uitspreken in de media, in de krant, op tv, op de radio, en politieke leiders zijn niet bezig om de grondwet te veranderen om langer aan de macht te kunnen blijven. Se quiser contestar a base di fuente, a base sin fuente, mijo, dos otro principio democratico. Sin fuente. Dus politieke tegenstanders kunnen zich vrij uitspreken in de media en politieke leiders zijn niet bezig om de grondwet te veranderen. Ayo, ite kirato.